van de onderdelen van Eb en Vloed is om met hulp van kunstenaars kunstwerken te maken. Die worden dan maken van afval dat uit de Waadzee komt. Alle zeeën zijn met elkaar verbonden. En precies door hoe de wind loopt en de stroming is ook het Waddengebied een plek waar veel plastic zich verzamelt. Het project is ook bedoeld om bijen in Verwedderdeel meer te beloeken bij de omjouwing dat ze in opgroeien. We moesten met wasco werken en met nicotine. En dan moesten we iets over Eb en Vloed maken. En hoe moeten we er met de Waadzee omgaan? Wat hast nou hier al van leerd? Dat we gewoon net plastic in de natuur moeten gooien, zodat het net in de zee moet komen. En gewoon in het prullenbak dan. Ben die het haar bewust worden is vanzelfs een goede zaak, maar daar houdt het net bij op. De volwassenen die moeten natuurlijk het goede voorbeeld geven. Dus minder plastic gebruiken en zeker niet in de natuur achterlaten.